Nou, de monkeypox is volgens mij is dat wel gaan liggen. De berichtgeving en de beeldvorming over. Je ziet natuurlijk mensen die de monkeypox hebben gekregen, dat dat eigenlijk een heel rustig ziekteverloop is en dat daar weinig gebeurt. Dus dat we er ook niet echt ons zorgen over hoeven te maken. En dat daar weinig op dat gebied gebeurt, ook op Aruba. Inderdaad hoor je wel weer heel veel berichtgeving over een volgende vaccinatieronde en een vijfde booster. Zoals u weet heb ik daar wat andere gedachten over dan soms de mainstream. Ik denk dat het belangrijk is dat iedereen gewoon zijn eigen keuze maakt en dat hij daar ook voor gaat. Voor mij blijft het in ieder geval heel belangrijk dat wij als ziekenhuis en als maatschappij niemand uitsluiten. Of je nou wel of niet gevaccineerd bent, of je nou wel of geen paspoort hebt, gewoon dat je gewoon wel deelgenoot uitmaakt van de maatschappij. Ik ga zelf natuurlijk, zoals u weet, zal ik niet zo snel overgaan tot het nemen van de booster. Omdat ik denk dat het natuurlijk immuunsysteem hier sterk genoeg van is en dat het ook laat zien dat dat tot nu toe het virus niet zo agressief is en dat voor heel veel mensen dat ze er prima ook zonder kunnen. Maar uiteindelijk is het nogmaals ieders eigen keuze. Voor risicogroepen kan ik me voorstellen dat ze zeggen, nou ja, weet je, ik wil daar toch inderdaad voor gaan. Dus, nou ja, ik hoop dat we natuurlijk nu een seizoen ingaan waar het niet weer zo heftig terugkomt als we de afgelopen 2 jaar hebben meegemaakt. Maar als het nodig is, dan zullen we voor iedereen klaarstaan. Jong, oud, of je wel of nou niet geregistreerd bent op Aruba, wel of niet gevaccineerd bent. We zullen voor iedereen er zijn en we zullen iedereen zo goed mogelijk proberen te helpen. En zodat ze weer lopend het ziekenhuis uit kunnen.